Yo beste kijkers van de Cool Deco Channel, vandaag weer een nieuwe video. En vandaag ga ik weer aan een nieuwe reeks aan series beginnen. Want vandaag ga ik namelijk voortaan met andere mensen erbij opnemen. Zoals jullie vandaag kunnen zien spelen Call of Duty. En dat doe ik vandaag met Monkey Killer en D-Mania. En we gaan een potje even kijken, Kill Confirmed was het volgens mij spelen. En dan gaan we proberen om echt hele dikke troep shit of wat even dan ook uit die care package te krijgen. Want er kunnen leuke dingen in zitten, maar er kunnen ook echt van die troep dingen in zitten. Zoals een UV of een, hoe heet die dingen, Assi XD's toch of zo, die auto's. Ja. Ja, dus we hebben met z'n drietjes care package aanstaan en we gaan eens even kijken. Ik zeg random. Kook. Nou, gaan we eens zo kijken wat we voor map krijgen. Ik hoop eigenlijk heel stiekem een beetje op een short range map, want dat zijn mijn favoriete maps. Maar ja, daar heb je natuurlijk niks voor over te zeggen nu, maar ja. Ik hoop op Combine. Combine is sowieso een hele mooie map. Nou, en Finch. Een van de slechtere maps van mij, maar dat maakt niks uit. Ik ga gewoon mijn best doen. Even kijken, heb ik daarvoor een longer range wapen? Ja, M8A7 ga ik wel mee spelen. Komt goed. Kan ik die nog een beetje aanpassen? Staat er eigenlijk wel een rare rechter op? Halen we die rechter er even snel af nog? Oh. Ah, net niet mijn quicktail kunnen aanzetten. Maar ja, maakt niks uit. We gaan wel kijken hoe het gaat. Ik heb er alle vertrouwen in. En ik ga gewoon, weet ik veel, zo'n weight of zo krijgen aan mijn care package. Dat voel ik nu al. Eén van ons gaat dat ding krijgen gewoon. Moet gewoon. Of gewoon een GI-unit. Dat kan ook. Gewoon. Ja, die had ik pas geleden. Maar weet je wat dat ding voor mij deed? Die sprong van de map af. Hoe vind je die? Dat ding loopt gewoon rechtdoor van de map af. Daar heb je echt zoiets van, hey, heeft dat ding geen sensors of zo? Ben je blij dat je zo'n ding hebt? Nou, here we go. Nou, hier zitten er al sowieso 2, 3. Oh. Ja, verdomme. Wat? 4? Of zo? Daar zat echt veel. Volgens mij 4. Ik weet niet hoeveel heb ik er gekillt. 2 waren er. Ik had er 1. Ik had er eentje. Er waren nog 2 over. Ja, ik wou zeggen, dan zaten er 4. Nog meer. Ja, ze gaan allemaal daar zitten. Gewoon door de muur. Oh, ja. Oh, nee. Oh, ik wou zeggen, ik zie ze door de muur heen, man. Toen kwamen ze even buiten kijken. Ja, ik had 2 hitmakers, had ik. Kijk, oh. Die mania met zijn mes rondrennen. Ja, dat is ook een trend, hè. Fancy, man. Oh, nee, ze zit. Ja, ja. Easy kills, zo. Kijk, makkelijker kills dan dit kun je niet halen. Ik heb mijn eerste carepack binnen. Even kijken, waar ga ik die neergooien? Ik denk hier zo. Hopen dat die ze dit niet doorhebben. Nou, we gaan kijken. Wat zit er in die carepack? Kom op. Zit hier iemand? Een Hardnet Sentry. Dat is te doen in deze map. Dat is best wel leuk. Die ga ik nou nu bij een raam neerzetten. Oh, en toen ging ik dood. Wow, ze zitten weer bij. Allemaal zitten ze steeds binnen het gebouwtje daar. Nou, weet je wat ik nu doe? Ik rijd met mijn auto naar binnen. Jullie weten hoe goed ik ben met dat autootje, hè? Ja, ze willen echt alle. Oh, ik heb 1 kill maar te pakken. Oh. Maar ze willen echt allemaal dan naar dat gebouw toe, inderdaad. Ja. Kill er 2 en er staan er alweer 2 naast. Ja, maar nu ga ik de sentry neerzetten op een van die ramen. En dan moet het helemaal goed gaan komen. Wat? Nou, ik heb 1 kill te pakken. Ja. Maar er komt er nieuwe aan. Komt er nog een aan? Of niet? Nou, hier. Ik ga nu nog maar bij raampje staan. Zou ik ook doen. Ik geef me alleen maar gratis kills mee. Tenminste, als ze slim zijn, doen ze dat gewoon. Want dan vind ik ze heel aardig. Oh, ze staan binnen weer. Ja, maar nu staan ze bij die andere kant, toch? Ze blijven ook gewoon echt naar binnen rennen de hele tijd. Echt, de eerste weg die ze pakken is gewoon naar binnen. Oh, wat? Mijn wapen niet herladen. Krijg ik nu wat? En ik heb een hellstorm uit mijn carepack. Hellstorm.
toch eigenlijk heel eerlijk gezegd liever een harde sentry op deze map. Oh, triple! Nice. En ze gaan echt allemaal telkens staan naar binnen toe. Dus wat wij eigenlijk moeten doen is gewoon net als hun naar boven blijven. Maar ja, eigenlijk is het ook weer helemaal niet leuk om dat te doen. Wat was het? Dat tank je toch niet, of wel? Ik zou niet weten. Jawel dus. Ja, ze hebben wel. Ja. Fuck. Dan maak ik snel weg. Denk care package, eerlijk. Nee, het was een doos. Die tank was dat. Kun je aan de forum doos zien, hè? Oh. Want die tank, dat heeft een vierkante kist. En een care package heeft gewoon zo'n... Ja, zo'n langwerpige. Holy damn, ze zitten daar nog steeds met 2-3 man daar binnen telkens. Ik vraag me af hoe ze het voor elkaar krijgen, maar... Oh, slechte burst. Kom beter. Oh. Ze staan er weer. Ja, oh, komt er een aan. Sorry. Allebei. Oh, zit er nog één? Kijk uit, Gold. Of die ja, waar zit hij dan? Hier binnen zit er weer één. Met zo'n warme shirt. Ik zie hem gewoon door dat hekje heen, omdat je gewoon weet dat ze eigenlijk voor het raam staan. Dat is het leukste van alles. Ja, dank voor mijn... Komt weer aan. Oh, bij het raam. Ik ben echt niet recht vandaag. Bij het raampje zitten ze weer, hoor. Als ik nu... Heb ik nog een sniper ingesteld staan? Ja. Ik pak zo mijn sniper erbij. Die P06, of hoe heet dat ding? P09, wat is het? P06. Ja. Die ga ik er dag bij pakken. En ik burst er dan één voor één eruit het raam. Oeh, dat zullen ze leuk vinden. Wie heeft een care pack van jullie? Of niemand? Ja. Even kijken wat eruit komt. Oh, die nieuwe pakjes die zijn ook echt vet, joh. Die jij aan hebt, die mania. Blijf stilstaan. Oké. Dat is echt zo'n ridderkostuum. Ik vind hem echt vet. Die wil ik ook. Dat is een epic. Oh, achter me. Ah, waar dan? Ah, ik zag hem niet. Nou, als ik nu boven kom, maar bij je raam, dan zijn ze de klos. Maar ik moet eerst even een huisje vinden waar ik naar boven kan. Oh, dat is hier al. Zo, ze zit daar weer met een paar. Even. Ah. Ja, dat had ik al gezegd, hè. Nu pak ik een sniper erbij. Als ik nou heel sneaky dat achter. Ah, nee. Ja, die mania. Jij gaat goed. Dank je. Daar stond hij namelijk ergens. Even kijken. Ah, daar hebben we. Oh, kijk, hun hebben met zijn care package, hè? Nu moeten wij nog. Kijk, ik heb iemand achter je. Ja, ik moet even een ander wapen pakken. Ik pak mijn Q daar even. Ik heb alleen mijn care package. Oh, iemand heeft dat ding al uit de lucht geschoten. Goed bezig, team. Ah, nee. Ik hoor hem nog. Ik zag hem alleen niet meer. Dat hoor ik allemaal, joh. Hoor ik nu een... Weet dat denk ik ook eens, die met die auto's. Ja, dus. Of auto's, banden bedoel ik. Hater. Ja. Ja, die dingen, ja. Die webs. Ik had een hater. Lekker. Ah, kijk, dat is betere troep. Laat het zo zeggen, even. Hangt het ding van hun nog steeds in de lucht of niet? Ik weet het niet. Oh, ik had wel even mooi een bloedthirsty. Even kijken. Jongens, kan iemand even bij mij blijven? Ik heb nu die care package, anders is hij zo meteen weg, denk ik. Ah. Eens even kijken, wat hebben we? Een hater. Nice! Twee haters uit care packs achter elkaar. Hoe nice is dat gewoon? Auw. Oh, ja, uit de lucht is dat volgens mij. Pak even mijn auto erbij, hoor. Ik zie niemand.
Wacht, ik kan één ding proberen. Oh, we staan achter. Het valt me op dat er helemaal niemand daar in dat huisje van hun meer zit. Ze hebben het eindelijk afgeleerd volgens mij. Ja, ze zitten nu in dat ander huisje. Er zit een hele machine op de grond. Oh, nice. Oh, ze hebben nog zo'n tankie hier rond. Alweer? Ah, verdorie. Ja. Nou, we kunnen nog trouwens winnen. We staan maar 7 tekjes achter, hè. Jongens, kom op. Let's do this. We kunnen winnen. Nou, we komen dichtbij. 6. Ik ga even snel die machine kapot maken. Is goed. Verstandig. Ah, verdorie. Oh, we staan weer in het huisje. Ja, en het zijn nog maar 6... Nou, nu weer 7 tekjes. Kom op. Gaat spannend worden, dit. Nee, bij het raam. Oeh, pak ons stekjes, jongens. Kom op. We can do it. 10 punten verschil. Maar niks is onmogelijk, zei ik altijd. Ah, nou. Nah. Het is voorbij, denk ik. Als we dit nu nog gaan winnen, dan weet ik het ook niet. Ja, nou, ze hebben ook één techie nodig, ja. Gemaakt. De machine is kapot gemaakt. Oké. Okay. Ja, 7. Yep, helaas. Maar we hebben wel een lekker potje gespeeld volgens mij. Tenminste, dat kan ik zo gezien. Dus even kijken. Wauw, net zo'n scores. Dat is trouwens wel een nice plaats waar hij stond in zijn auto. Heel slim. En hoe lang heeft zo'n potje nu geduurd? 12 minuten. Ik ga heel even snel kijken of ik nog iets heb vrijgespeeld, want ik dacht het wel. Kistjes die zullen we helaas wel niet hebben, maar ja. Eens even kijken. Laat het me zien. Dat vind ik wel af en toe heel irritant, dat laden. Dan heb je eerst, sta je een half uur te kijken op je scorebord. Daarnaast moet je weer gaan laden. Dan heb ik echt zoiets van, ga gewoon door. Ja. Nou, eens even kijken. Maar... nee, we hebben niet genoeg equip te kiezen, helaas. Maar vond jij dat nu een leuke video? Heb je zoiets van... ik wil ook een keer meedoen. Laat het dan weten in een reactie onder de video. Laat dan even je PlayStation naam achter. Of je Steam naam. Of je Minecraft naam. Whatever dat ook. En dan, wie weet, ga ik jou een keer inviten om gewoon gezellig mee te komen doen. Net zoals Monkey Killer en die Mania heb ik vandaag ook gewoon random geïnviteerd. Ze wisten van niks. En ik had zoiets van, nou weet je, ik ga vandaag een keer weer met de kijker spelen. Dus zou zeggen, wil jij ook een keer meespelen? Laat dan even een reactie achter onder deze video. En voor nu zou ik zeggen, heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. En hopelijk tot de volgende keer.